Welkom bij de Prikkels van Binnen en van Buiten Biocast. Wat zijn dat eigenlijk, die prikkels? Dat is informatie uit je omgeving. Dat kan zijn licht, geur, smaak, tast of in dit geval geluid. Dat geluid komt bij je oor, het zintuig, en het zintuig zet de prikkel om in een impuls. En die impuls gaat naar je hersenen. Dus we hebben de prikkel omgezet in een impuls en die komt bij je hersenen aan. En daar neem je de beslissing om iets te gaan doen. Dus er gaat een nieuwe impuls naar je spier. Je huid heeft ook veel zintuigjes. En die zijn te vinden in een bepaalde laag. Niet in de bovenste laag, de opperhuid, want die bestaat uit de horenlaag. En dat is het gedeelte van je huid dat dood is. Daar kun je in prikken met een speld zonder dat je het voelt. En de kiemlaag, en die bestaat uit de levende cellen. Daaronder zit de lederhuid. En daarin vind je bloedvaatjes, de talgkliertjes, de zweetklieren en alle zintuigjes. Daaronder is nog de laag met onderhuidsbindweefsel. Hier zie je de verschillende soorten zintuigjes zitten. En die gaan we straks nog even verder bekijken. Hier zie je bijvoorbeeld de drukzintuigjes zitten. En die heb je op plekken waar je heel veel zintuigen hebt zitten. Op de gevoeligste plekken. En je weet nog wel welke dat waren, want daar heb je een onderzoek naar gedaan. Nog een ander drukzintuigje. Hier heb je de tastzintuigjes. Daar kun je bijvoorbeeld mee voelen of iets glad of ruw is. Nog een paar tastknopjes. En dit zijn de zenuwuiteinden die temperatuurverschillen opmerken. En je weet nog wel hoe dat ging. Je had 3 bekerglazen. 1 met warm en 1 met koud water. En als je je vinger in het middelste glas stopte, dan was de ene hand voelde warm aan en de andere voelde koud aan. Dus de temperatuurzintuigjes die registreren niet de temperatuur, maar of iets kouder of warmer wordt. Hoe ging het ook alweer met de beslissingen die je neemt? Je staat onder de douche, je vindt het water wat te koud. De temperatuur van het water is de prikkel. De informatie uit de omgeving, die komt aan bij het temperatuurzintuigje in de huid. Dan zet het zintuig de prikkel om in een impuls en die gaat via je gevoelszenuwcel naar je ruggenmerg. En daar gaat die via een schakelzenuwcel, gaat de impuls naar je hersenen. Daar neem je de beslissing om de warmwaterkraan wat verder open te draaien. Er ontstaat dus weer een nieuwe impuls, die gaat via het ruggenmerg en dan via een bewegingszenuwcel naar je spier. Dat gaat best heel snel, maar toch duurt dat nog een klein poosje. En in het geval dat er echt iets aan de hand is, dat je heel snel moet reageren, duurt dat te lang. Dan gaat dat met een reflex. En een reflex gaat niet eerst naar je hersenen. Stel, je brandt je vinger. Het pijnzintuigje in de vinger laat een impuls ontstaan. Die gaat via een gevoelszenuwcel naar het ruggenmerg. Die schakelzenuwcel geeft die impuls dan direct door aan een bewegingszenuwcel. En die zorgt ervoor dat de spier gaat bewegen. Heel snel, zodat er geen schade ontstaat. En met die reflex, die onbewuste reactie, zijn we aan het einde gekomen aan de prikkels van binnen en van buiten Biocast. Veel succes met studeren en tot de volgende keer.